Een ongekende en zware beslissing. Op last van de burgemeester van Vlissingen moet een overslagbedrijf een jaar de deuren sluiten vanwege hun vermeende rol in de internationale drugshandel. En een lang verloren gewaande geliefde is weer opgedoken. Maar er gebeurde weer deze week. Een overzicht. De dreiging van oorlog is groter dan een aantal jaar geleden. En dus wil Defensie goed voorbereid zijn. Meer oefenen hoort daarbij. Maar waar? In heel Nederland heeft de luchtmacht gebieden aangewezen waar ze met helikopters willen gaan vliegen. Ook in Zeeland. Zo klinkt dat, een laagvliegende helikopter. En in Zeeland zouden we dat geluid best nog wel eens wat vaker kunnen gaan horen. Defensie wil in alle gemarkeerde gebieden gaan oefenen, omdat de veiligheidssituatie in de wereld volgens de luchtmacht ernstig verslechterd is. Toch wijzen natuurorganisaties erop dat Zeeland al intensief gebruikt wordt door ons allemaal. We houden er allemaal van om buiten te zijn, te zwemmen, op een bootje, recreëren. Er zijn ontzettend veel organisaties die zich inzetten om die delta te beschermen. En niet alleen voor recreanten en het landschap is het gebied waardevol, ook voor allerlei soorten vogels die niet blij zullen zijn met het helikopterlawaai. Superbelangrijk gebied voor broedvogels, niet-broedvogels. En die zijn gewoon enorm verstoringsgevoelig. Landelijk zijn er ook veel zorgen over of windparken de oefengebieden van Defensie niet zullen dwarsbomen. Immers, helikopters kunnen niet vliegen op plekken waar windmolens staan, zegt ook provinciebestuurder Johannes de Bad. Daar waar nu al windmolens staan, is laagvliegen al ingewikkeld. Of je moet die windmolens onderdeel maken van je oefening, maar dat zal volgens mij niet de bedoeling zijn. Dus in die zin zullen ze dan op andere plekken in Zeeland moeten zoeken. Toch verwacht de provincie in dat opzicht geen problemen. Want nieuwe windmolens komen alleen bij al bestaande windparken. In tegenstelling tot andere provincies hebben wij al veel langer geleden concentratiegebieden aangewezen waar windenergie kan. Ja, die gebieden, daar staan al windmolens, dus daar zal ook de uitbreiding plaatsvinden. Daar zullen ook eventueel nieuwe windmolens verschijnen als oude zijn afgeschreven. Maar andere gebieden in het Zeeuwse eigenlijk niet. De windparken gooien dus geen roet in het eten, maar als het gaat over alle andere zaken waar de oefeningen dus invloed op hebben, zoals de recreatie en de natuur, houden provincie en natuurorganisaties graag vinger aan de pols. Al blijven ze wel realistisch. Ja, ik heb graag de illusie dat we veel invloed hebben, maar je moet ook wel realistisch zijn. De aanleiding om te kijken dat dit nodig is, dat laag vliegen en dat meer oefenen, die is er gewoon. Alleen als het gaat gebeuren, dan moet je wel gewoon goed onderzoeken wat kunnen we wel doen. En wat ik al aangaf, het systeem hier zo, de Oosterschelde, staat al heel erg onder druk. Ook bij de Westerschelde of het Veersemeer. En dan moet je echt kijken van ja, wat kan nog en wat zijn de effecten van wat we gaan doen. En dat betekent ook dat zodra Defensie daar een stap verder mee is, dat wij natuurlijk graag horen van Defensie hoe ze dat voor zich zien. Want dat kan ook weer betekenis hebben voor andere zaken in Zeeland. En ja, dat moeten we dan weer bekijken. De plannen van Defensie zijn nog niet definitief. Na de zomer wordt er verder gepraat. Ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen en het Universitair Ziekenhuis in Gent vierden deze week hun 20-jarige samenwerking. De twee ziekenhuizen bundelen hun krachten om er zo voor te zorgen dat de zorg ook in vergrijsde gebieden, zoals Zeeuws-Vlaanderen, optimaal blijft. Een van de patiënten die van die samenwerking heeft geprofiteerd is Tibby Krachten uit Hoek. Bij haar werd baarmoederhalskanker geconstateerd. Bij de eerste behandeling in Terneuzen waren niet alle afwijkende cellen verwijderd. Een volledige baarmoederverwijdering leek de meest logische volgende stap. Maar dankzij de samenwerking met Gent bleef haar die ingrijpende operatie bespaard. Omdat ze dus die nauwe samenwerking met de arts in Gent hadden, konden ze mij eigenlijk heel snel naar een specialist sturen die toch net iets meer voor mij kon betekenen dan dat ze hier in Terneuzen konden. En dat ging eigenlijk heel vloeiend en heel makkelijk. En daardoor hebben ze mijn baarmoeder kunnen laten behouden, maar wel heel goed kunnen helpen. Dus voor mij betekende dat heel veel. Naast het doorverwijzen van patiënten houden ook sommige specialisten van UZ Gent soms een spreekuur in Terneuzen. De patiënt kan behandeld worden in zijn vertrouwde omgeving, moet ook niet telkens die overstap maken naar Gent. Al is het soms nog wel even wennen, werken als Belg tussen de Hollanders. Absoluut. Ik heb al enkele jaren in Rotterdam ook gewerkt, dus ik ken een beetje de Nederlandse organisatie. Ja, het heeft zijn voor- en zijn nadelen. Ja, ik denk door de samenwerking dat beide partijen hier beter van worden eigenlijk.
Voor Zorgzaam wordt deze samenwerking met alle uitdagingen die eraan zitten te komen in de toekomst nog belangrijker. De uitdaging voor de komende jaren is de stijgende zorgvraag in deze toch vergrijzende regio aan te kunnen. En dan toch te zorgen in deze grensregio dat we kwalitatief hoogwaardige zorg in de lucht kunnen houden. Een van die problemen is het tekort aan neurologen, waardoor de afdeling neurologie dreigt te sluiten. En daarom zijn wij juist samen met UZ Gent aan het kijken hoe dat we dit gat in onze zorg kunnen oplossen. Maar één ding is volgens Zorgzaam zeker. Ook over nog eens 10 jaar is het ziekenhuis er nog steeds in Terneuzen om de Zeeuws-Vlamingen van zorg te voorzien. Zeker weten, die misschien iets anders ingekleurd is dan dat die nu is, maar die staat voor het leveren van zorg dicht bij huis voor de inwoner van Zeeuws-Vlaanderen. En je hoorde in de reportage al over de problemen bij de afdeling neurologie in Terneuzen. Op het symposium ter ere van die 20-jarige samenwerking tussen Zorgzaam en het UZ Gent is bekendgemaakt dat Zeeuws-Vlaamse patiënten die acute neurologische zorg nodig hebben naar de spoedeisende hulp in Gent worden gebracht in plaats van Terneuzen. En dat gaat in september in. En nog meer ziekenhuisnieuws, want inwoners van Schouwen-Duiveland houden toch een vorm van medisch-specialistische zorg in de buurt. Al is het klein. In Zierikzee gaat het ADRZ polyklinische spreekuren houden. Eind maart werd duidelijk dat het ADRZ uit de Victoria Kliniek zou vertrekken. Reden daarvoor was personeelstekort en het gebouw zou verouderd zijn. Er kwam veel kritiek op het vertrek vanuit de bevolking, maar ook van de huisartsen op het eiland. Het gaat op de nieuwe locatie echt overigens alleen om spreekuren van de medisch specialisten. In de Victoria Kliniek konden doktersassistenten ook kleine ingrepen doen, bijvoorbeeld. En werden er ook röntgenfoto's gemaakt. Dat kan allemaal straks niet meer. Overslagbedrijf Bulk Terminal Zeeland wordt door de burgemeester van Vlissingen voor 12 maanden gesloten. Het havenbedrijf zou jarenlang gebruikt zijn als dekmantel om grote hoeveelheden cocaïne te smokkelen. De 3 directeuren zitten al weken vast. Reden genoeg voor de burgemeester om dit zware besluit te nemen. Het is maandagochtend 6 mei als opsporingsdiensten zich massaal verzamelen bij de poort van Bulk Terminal Zeeland in de haven van Vlissingen. Dat bedrijf is gespecialiseerd in de overslag van bulkgoederen. De politie doorzoekt de terrein van 22 hectare samen met de FIOD, de douane en medewerkers van het NFI. Ook op 6 andere locaties in Zeeland worden doorzoekingen verricht. In de haven van Vlissingen wordt een man aangehouden aan boord van een plezierjacht dat in beslag wordt genomen. In Zierikzee wordt de metaalhandel doorzocht. De politie houdt de 3-koppige directie aan en ze zitten sindsdien vast. Het gaat om 2 broers van 59 en 56 en een man van 43 jaar oud. Ze worden verdacht van het invoeren van cocaïne uit Zuid-Amerika, valsheid in geschriften en deelname aan een criminele organisatie. Bij Bulk Terminal Zeeland werken een 50-tal mensen. In een verklaring schrijft de gemeente dat Bulk Terminal Zeeland een dekmantelbedrijf is en een spil in de internationale drugshandel. Een bedrijf voor een jaar sluiten is een uniek en zwaar besluit, volgens burgemeester Van der Tilla van de gemeente Vlissingen. Het raakt veel belangen. Belangen van het bedrijf zelf natuurlijk, maar ook van medewerkers, van het havenbedrijf, toeleveranciers, andere klanten. Dit raakt veel belangen. Nu gaat het bedrijf een jaar dicht. Wat is het doel daarvan? Het belangrijkste is nu dat we dit bedrijf onttrekken aan het drugscircuit. Feitelijk was dit echt een klassiek voorbeeld van ondermijning. Een op het oog legaal bedrijf die onder die denkmantel toch hele slechte illegale drugsmokkel uitvoerde. Het belangrijkste is nu het onttrekken aan dat drugscircuit en bovendien rust brengen op dat terrein, kijken hoe we naar de toekomst verder kunnen werken en ook de veiligheid herstellen. Ja, bij dit bedrijf werken ongeveer een 50-tal mensen. Wat gaat er met hen gebeuren? Ja, dat is natuurlijk feitelijk aan het bedrijf zelf. En uiteraard heeft zo'n besluit als dit vergaande consequenties, dat besef ik ook. Tegelijkertijd denk ik dat mochten mensen hun baan verliezen of op zoek moeten naar een andere plek, dan denk ik dat de werkgelegenheid in de haven, ook de vraag naar mensen met deze kwaliteiten er zeker is. Dat heeft voor u waarschijnlijk ook meegeteld in de keuze van ja, die mensen zullen met een ander gevoel vanavond op de bank zitten. Nou zeker, uiteraard weeg je ook dat belang, maar het onttrekken van dit bedrijf aan het drugscircuit nu was de belangrijkste reden om dit te nemen. En de recherche hield het bedrijf al 2 jaar nauwlettend in de gaten voordat ze daar begin mei binnenvielen. Ook voor hen is het een unieke zaak. Het is uniek dat het bedrijf als bedrijf verdacht wordt
om dit proces van cocaïnesmokkel te faciliteren. Wat het nog meer uniek maakt is dat er een aantal directieleden verdacht worden. En dat maakt het wel uniek in Nederland en dat maakt ook dat wij hier maximaal op ingezet hebben. De zaak kwam aan het rollen doordat de politie kon meelezen met geheime chatberichten die de directieleden van Bulk Terminal Zeeland stuurden via afgeschermde telefoons. Nou, in de versleutelde berichten hadden wij indicaties van betrokkenheid bij zware en georganiseerde criminaliteit, in concreto drugsmokkel. Maar de politie wil meer bewijs verzamelen en dus is alles uit de kast getrokken. Heimelijke technieken, inzet van mensen en middelen, het aftappen van informatie, maar ook kijken of je dichtbij de crimineel kan komen. Ondanks de verdenking van grootschalige cocaïnesmokkel door het bedrijf is op het terrein nooit iets gevonden. Ook niet tijdens de grote inval op 6 mei. Wel hebben wij in het onderzoek kunnen constateren dat er daadwerkelijk op een aantal momenten ook cocaïne aanwezig is geweest op het bedrijf. En vanuit het bedrijf weer verder is gegaan. Dus daar zijn ook partijen in beslag genomen. De vraag is of naast de 3 directieleden die vastzitten, andere medewerkers van het bedrijf ook betrokken zijn geweest. Nou, wij hebben ons echt gericht op de top van het bedrijf. Ik kan niet uitsluiten dat ook individuele medewerkers betrokken zijn geweest bij de illegale handel en het plegen van criminaliteit. En tegelijkertijd hebben wij daar ook geen onderzoek naar gedaan. Dus ga ik ook die beschuldiging zeker niet op tafel leggen. Als daar nog ernstige strafbare feiten in naar voren komen, sluit ik ook nadere aanhoudingen niet uit. En begin augustus moeten de 3 directeuren van het bedrijf voor de rechter verschijnen tijdens een eerste voorbereidende zitting. De inhoudelijke behandeling van de zaak laat nog wel even op zich wachten, omdat de politie nog volop bezig is om de in beslag genomen goederen te onderzoeken. Zeeuwse gemeenten geven gemiddeld steeds meer geld uit aan het inhuren van extern personeel. Die externen voeren taken uit die om uiteenlopende redenen niet door het eigen personeel gedaan kunnen worden. De Tweede Kamer wil deze externe inhuur beperken omdat dit personeel fors duurder is. Niet alleen het bedrijfsleven in Zeeland heeft moeite om vacatures in te vullen, ook de overheidsapparaten worstelen hiermee. Denk aan extra juridische bijstand, groenvoorziening of het simpelweg ontbreken van expertise voor grote projecten. Opvang Oekraïne, opvang asielzoekers. Nou, daar hebben we best wel externe communicatie, externe adviseurs voor nodig. Maar ook mijn collega René de Visser is druk bezig met het woningprogramma. Daar hebben we expertise voor nodig, die we soms niet in huis hebben en daarvoor wat in moeten huren. Omdat het werk toch gedaan moet worden, worden er zogenoemde externen ingehuurd. Op een jaarlijkse begroting scheelt dat soms miljoenen, want de externen kosten flink meer dan vaste krachten. Dat is altijd een nadeel inderdaad, groot nadeel zeker. Ze zijn een stuk duurder dan onze mensen zelf in dienst houden. En het brengt meer nadelen met zich mee. Als iemand klaar is met zijn project, dan vertrekt hij met de kennis die hij opgedaan heeft in de gemeente Veren. En dat zou fijn wezen dat hij het natuurlijk zelf houdt. Wij nemen wel kennis over, dus wij zetten ook in op ontwikkelen van onze eigen medewerkers. Om hen in de toekomst daar ook zelf voor aan de streep te zetten. Maar dat lukt niet in alle gevallen, dat klopt. In 2023 werd er door de Nederlandse gemeente gemiddeld 18% aan externe inhuur ten opzichte van de totale loonsom uitgegeven. In Zeeland gingen 5 gemeentes daar overheen. Met op kop Schouwen-Duiveland bijna 30%. We hebben een hoog ambitieniveau, de Raad heeft een hoog ambitieniveau. Dat betekent dat wij dat omgezet zien in veel grotere projecten in de samenleving. En dat doen wij als gemeente in eigen beheer. En daar hebben wij extra mensen voor nodig. 2023 was een lastig jaar voor Schouwen als het gaat om de externe inhuur. Die nam met maar liefst 11,6% toe. Ik moet wel zeggen, het staat 11% stijging. Daartegenover stond wel dat we daar 3 miljoen van overhielden. Van de totale 8, dus ook niet alles hebben ingezet wat op dat moment geraamd was in de begroting. Gemeente Veren zit al tijden boven de 20%, maar wist afgelopen jaar de externe huur enigszins terug te brengen. Daar hebben we ook een recruiter voor aangetrokken, dus om die specialistische functies te zoeken, te vinden en in te vullen. En dat lukt ons redelijk goed. Dat is de daling van 5% van 22 naar 23. Ooit in 2010 werd er afgesproken om de externe huur te beperken tot 10% van de totale loonsom. De zogenaamde Roemernorm. 3 gemeenten in Zeeland weten die norm te halen.
De Tweede Kamer nam vorig jaar een motie aan om die norm toch echt weer in ere te gaan houden. Maar wanneer die roemernorm niet wordt gehaald, volgt er geen enkele consequentie. Ik denk dat elke gemeente moet kijken naar gewoon zijn externe inhuur en om zo laag mogelijk te maken. Want elke euro die we uitgeven is een euro aan van onze inwoners. De aangenomen motie is een moedige poging om de kosten voor de externe inhuur terug te gaan drijven. Maar hij lijkt meer gericht op de ministeries dan op de gemeenten. En als er sowieso geen stok achter de deur is, kun je je afvragen hoe effectief deze motie nu eigenlijk is. En tot slot gaan we even terugkieken, want de oude PSD-boot De Zandkreek, die al 50 jaar verloren werd gewaand, is weer terecht. Er ging een hele speurtocht aan vooraf, maar de mensen van PSD.net vonden de boot terug in Belgisch Limburg. Op een gegeven moment hadden we wat hints op een gebied tussen Nederland en België aan de Maas. Toen zijn we satellietbeelden gaan afspeuren of we een schip zoals de Zandkreek zouden kunnen vinden daar. Na een paar avonden speurwerk vonden we uiteindelijk een schip wat erop leek. Die coördinaten hebben we opgeschreven en we zijn met de auto naar België gereden. Hoe bijzonder is dit dan nu? Ja, wij vinden dit echt uniek. Wij weten eigenlijk de geschiedenis van veruit de meeste PSD-veerboten. En deze is ontsnapt aan ieders aandacht. Zeeuwen vertrouwden jarenlang op deze veerdienst tussen Kortgene en Wolvaartsdijk. De kranten schreven in die tijd zelfs over een dek waarop heel Noord-Beveland dansen kon. We troffen het schip half gezonken aan, helaas. En in een redelijk slechte staat. Wat zou er volgens u het beste met de boot kunnen gebeuren? Misschien dat we een deel zouden kunnen bewaren. Bijvoorbeeld de boeg als een monument. En voor zover bekend zijn er geen half vergane broodjes kroket op het schip gevonden. Dat is dan weer jammer. Maar het verhaal wordt ongetwijfeld vervolgd. En tot zover deze Zeeland de Week. Nog een hele fijne avond.